Hey. Hi. Geen verrassing, maar het is tijd voor een quiz. Oh. De eerste keer geen corona-quiz. Nee. Wat heb ik gedaan? Gelukkig. Er is één ding in de muziek waar ik echt een hekel aan heb. En dat zijn van die artiesten die dan naast de muziek die ze uitbrengen ook opnamen uitbrengen waarin ze vertellen over waar het nummer over gaat. Oh, op Spotify bedoel je, zoiets. Precies, kijk, ja. Het idee vind ik echt heel leuk en heel goed. En ik vind het ook heel fijn om te weten waar het nummer over gaat. Maar als jij Spotify op shuffle zet en je krijgt om de havenklap zo'n praatstem tussendoor. Ja. Daar hou ik niet van. Ik had Tame Impala, die had dat ook een heel album vol met dat soort shit gezet toen. Ik heb ooit een keer, daar begon het mee, op mijn werk had ik Epica aanstaan. Want ik was alleen, dus dat kan, weet je wel. En die stond op shuffle en er was zeg maar één album muziek en één album commentary. Nou, ik werd er gek van. Heb je dat even gezegd tegen ze? Heb je een mailtje gestuurd? Ik heb Simone gebeld. Ik zeg, hey Simon, luister eens even. Dat gaan we niet meer doen. Nee, wat heb ik gedaan? We kunnen er wel een leuk quizje van maken. Ik heb 5 fragmentjes opgezocht van artiesten die iets vertellen over een bepaald nummer van hen. Ja. Aan jullie de vraag, aan de hand van de stem die je hoort, welke artiest is het? Nou, dat is misschien nog niet heel moeilijk. Ja. Maar ook, dat is wel moeilijk, om over welk nummer gaat het? Oké. Okay. En dat is heel lastig. Als je de artiest niet kunt raden, dan wordt het nummer natuurlijk ook niks. Want ja, dan heb je zoveel keuze, dan wordt het hem niet. Ja. Jullie hebben allebei een knop. Sasje, jij hebt een knop met yes. Ja. Ja, precies. En jij hebt een knop met no. Laat hem even horen. Huh? No. Oh, no. Dat zou ik toch ook die yes zei? Ja, dat verstond ik ook. Nou. Wauw. Wow. Serieus had je sound effect heel ingestart, maar dat was echt die knop. Ja, dat is echt die knop. Oké. Nou ja, laten we maar beginnen met. Oh ja, trouwens, dat wil ik even zeggen. Omdat de artiest soms best wel makkelijk kan zijn. Als je de artiest weet, druk alleen op de knop en laat het fragment doorlopen. En als je allebei weet, druk dan nog een keer op de knop en dan mag je het zeggen. Oh jee, maar dat is gewoon totaal niet eerlijk. Ik bedoel, Miguel, die kent alle liedjes, hoor. Dat is helemaal niet waar. Nee, ik weet zeker dat het echt niet gaat lukken. Dit is echt lastig. Nou, wel even disclaimer. Ik heb deze quiz gemaakt toen ik nog niet wist dat we gasten mochten ontvangen. Dus ik heb het een klein beetje aangepast op Miguel. Wat een feest. Maar jij kunt ze op zich ook wel kennen. Oké, nou zullen we een fragmentje 1 doen? Fragmentje 1. It was because the night before I had the idea. I saw all my friends raising their glasses at the party, singing Empire State of Mind, which is a great song, about New York in California. And I was feeling like this tinge of jealousy, and I felt like the Beach Boys, who I absolutely adore, and Tupac, which he did the original California song, which is California Love, they would hate that it would just be Empire State of Mind out there. New York has to be represented, but so does California. And so I felt like this would be a good kind of representation of who I am and a very fun summer song and from a female perspective, because there hasn't been a female perspective song. Jij hebt op de knop gedrukt. Jij hebt een idee wie de artiest is? Wat stom. Het kan best zijn ook fout hebben, maar Alicia Keys? Nee. Nou ja, het ging daar wel over inderdaad, ja. Maar het is meer inspiratie geweest voor dat haalde ik eruit. Maar die stem kwam me wel een beetje bekend voor, een beetje een hezig stemmetje is het. Maar ik heb echt geen flauw idee. Nou, daar vallen er geen punten te verdienen bij dit eerste fragment. De dame die hoorde was Katy Perry. Oké. Ja. En wat zij dus vertelde was Empire State of Mind, het nummer van Alicia Keys, gaat over New York en Californië. Dat Californië gedeelte wist ik niet eens. Ik denk dat het alleen over New York ging. Ja. Maar zij wilde dat Californië ook in een liedje zou worden gerepresenteerd. California Girls. Precies, daar ging het niet. Ik zou echt twijfelen. Ik zweer het. Dat is wel interessant dit. Ja, was wel de beste dit. Oké. Dan gaan we door naar de volgende. So this song is about faith, but it's also about finding faith in other places, in the beyond, and my experience with love being something that took me a really long time to find. So it's really psychedelic, and it really takes you on a journey, and I sampled a Sun Ra, Rocket Number 9, which was later redone by a French group, Zombie Zombie. So I kind of got this lot of different inspiration from this sort of futuristic disco meets late 70s and jazz, and this really, really kind of gooey, deep groove, and I spent a lot of time working on that bass line and making it just what I wanted it to be. So I sing Goddess of Love, take me to your leader, take me to your planet.
Ah, ik denk dat ik weet, dat ik het weet. Jij drukte eerder op yes voor artiest. Lady Gaga. Dan is het een puntje voor jou. Ja, ik kwam inderdaad ook op Lady Gaga uit, maar ik denk dat het... is het Aura waar het over gaat? Ze zei ook zombie. En ik weet dat ze ook iets met een zombie heeft, maar ik weet zo... Nee, dat ging over de band Zombie Zombie. Oké. Dus helaas. Jij nog een poging voor een nummer? Ja, jij hebt eigenlijk al gegokt. Dus, ik weet niet, de cover van Personal Jesus. Ze heeft zelfs een stukje van de songtracks opgenoemd, hè? Ja, wat, ja, dat einde toch? Take me to your leader, take me to your planet. Ja, maar ik kom daar niet meer op. Venus. Oh, Venus inderdaad. Ja. Oh, wat kut. Van Artpop, ja. Rockin' number 9. Ja, inderdaad. Ja, ik zat wel in dat... Ik dacht Aura, maar nou ja, goed. Eén puntje voor Sasha. Ja, voor Sasha. Zeker. Gaan we door naar nummer 3. En die is iets makkelijker, want die is in Nederlands. Oké. Okay. Sowieso, je moet echt veel zelfvertrouwen hebben. En doorzettingsvermogen en dat soort dingen. Dat vind ik je gewoon echt een baas. Ja. Yeah. Sowieso. Het is ook trouwens een hele andere sound. Ja. Hoe ben je daarop gekomen? Toch wel een hele andere kant lijkt je weer worden. Ja, ik dacht dat het festivalseizoen komt eraan. En ik dacht dat het zou echt heel erg goed passen bij mijn show. En de mensen gaan ook echt los op. Dus ja, ik dacht het is ook weer iets totaal anders. Mensen gaan het ook echt niet verwachten. Ik dacht van ja, weer een beetje shockeren. Ja, ja goed. Een beetje shockeren. Ik hoorde de knoppen niet heel erg. Volgens mij was jij eerder, maar ik heb jouw knop niet gehoord. Ja, ik was eerder. Ja, Miguel was eerder, heel anders eerlijk. Anders had ik het maar gezegd. Ik had ook niet, het verbaasde me ook niet dat hij hem weer herkent. Want ik weet gewoon dat hij daar heel erg op geld. Dus, Het is Femke Louise en dan het liedje. Ja, daar kwam ik echt niet op. Ik bedoel, ik ken haar repertoire niet zo goed. Voordat je gaat gokken, heb jij een idee? Nee, ik durf het. Ik ben echt helemaal geen fan. Nou ja, het enige nummer wat ik ken is Derrière. Ja, oké. Okay. En ik denk niet dat dat hem is. Nee, klopt. Wat ze erover zei, inderdaad, het was een heel andere sound. Ze heeft het nummer gemaakt voor het festivalseizoen, omdat het goed bij zo'n show zou passen. En ze wilde shockeren. Ja, ik weet niet. Ik heb geen idee. Nee? Nee. Boss bitch. Oh ja, daar had ik inderdaad kunnen gokken, ja. Ja. Ze zei aan het begin ook van, dan ben je een baas. Oké. Nou, 1-1. Zeker. Fragmentje 4 dan. Is about opening up discussion. How do you want the world to be? Not just for yourself, but also for in the future, for your kids. Admitting color. Stand for what you believe in. En like a wise man once said, Mr. Gandhi, be the change you want to see. Nou, be the change you want to see. Ja, deze was niet moeilijk omdat je hem hoorde, hè? Ja, precies dat. En het deed me denken aan de video van Appelpop. Toen we die vlog hadden gedaan. Ja. Het is John en Adolf van Within Temptation. Ja. En dan Raise Your Banner, toch? Ja. Ja, dat is helemaal goed. Dus 2 punten voor jou. Ik vind het wel jammer dat je het refereert aan Appelpop. Weet je hoe het komt? We hadden toen die vlog van haar, toch? Zeg maar een heel kort fragmentje van oeh. Yeah. En dat was je aan het editen waar ik bij was. Dus daar kende ik die stem door. Het was een beetje hetzelfde geluid, dat vlogachtige. Dus, maar dat heeft verder niks met het nummer te maken, hoor. Maar alleen dat ik haar stem herkende. Jullie samen zijn te zien geweest. Ja, en zeker. Maak de videoclip zeker. Door. Ja. Mocht je dat willen zien, ga even naar YouTube en toets in. Bring the noise, raise your banner. Leuk. Het laatste fragmentje. Als iemand deze weet, dan gok je dat het Miguel wordt. Ah, wat een feest. Hij staat al met 2 punten voor. Doe je best. Nou, succes. And I think that song sort of was really experimental for us at that point. When we literally couldn't believe how popular that song became. It's like it's probably the best sort of set closer that we've ever had, and it's still to this day the main song we play at the end of every gig. Crowd go mental when it kicks in at the end. It's like a big build up. But as I said, when we were recording it, we were laughing our heads off. Do you know what I mean? Like we were experimenting to the extreme on that one. Yeah. Ik weet het niet zeker, maar ik hoor het Britse. Dus ik gok voor Muse. Dat klopt. En dan als einde denk ik gewoon Knights of Sidonia. Ik bedoel, een grote build-up, daar heeft hij het over. Ja, klopt. Nou, kijk. Ja, weet je wat het is? Ik weet hoe de stem van Matthew Bellamy klinkt. Alleen, ik weet hoe het klinkt als hij heel erg gaat lachen. Dus daar was ik eigenlijk op aan het wachten. Nee, het was heel serieus. Oké, nou ja. Muse is Knights of Sidonia. Nou, dan is het 4-1. Sorry, Zas. Ja, maakt niet uit. Maar hij was ook meer voor jou gemaakt. Ja, een Muse heb ik dus echt nog nooit van gehoord. Dus shame on me. Ik weet het. Sorry. Dat is, ja, Sasha. Als blikken konden doden, jongens. Ja. Dan was ik nou dood geweest.